En met dit enthousiasme werd een van de tradities van kindervakantiewerk Wansum-Geesteren aangevoerd. Het touwtrekken staat al heel wat jaren op de planning bij de sportdag, die net als de overige speldagen voor gezonde rivaliteit zorgt. Zonder meer. Dat proef je eigenlijk al met het samenstellen op die dinsdag al. Als die groepen zich samenvormen, die worden dan via een paar spellen samengevormd. En dan voel je gewoon de adrenaline van de jeugd, van bij wie, welke lijnen kom ik bij een vriendje, wel niet. En dan die vliegen elkaar gewoon om de nek. Dat is zo'n mooi apart gevoel is dat. Met die uitkomen van die dinsdag, laat ik zo zeggen. Ja, dan bouwen ze de hutten zoals je al gezien hebt. En dan, aan het einde van de dag, dan proef je net of een grote schoolgemeenschap is uiteraard dan weer is geworden. Dus de jeugd is daar zonder meer super enthousiast over. En de leiding? Ja, de leiding ook die voelen op een gegeven moment aan dat ze in een bepaalde groep veel meer rivaliteit nog meer gaan ontstaan. Dus, en dan merk je dan met name bij de Bosdag, want dan hebben ze de eerste spellen die ze gaan doen. Voor dit jaar dan hadden we daar zelfs een hele mooie attractie bij een tokkelbaan van een dikke 70 meter bij gemaakt. Dat was super uniek. En dan zie je de punten die staan er vanmorgen op het scorebord. Ja, dus dan zie je al van hoi, ik sta al op die plaats, ik sta op die plaats, wat kan er vandaag nog gebeuren? Dat is morgen vroeg nog enthousiaster bij die leiding. En dan, dat leeft gewoon bij die kinderen en die leiding uiteraard. Om het enthousiasme erin te houden, worden de 4 dagen met een bepaald onderwerp ingevuld. Dit jaar hebben we het thema op de camping. Dus daar hebben we dus ook de spellen naar. Kijk, die spellen die je op de camping doet, die doen we ook hier. Daar hoort badminton en noem het maar op. Die spellen doen wij hier. En die moeten de kinderen doen in een teamverband en dan degene die het snelst is. Dus we willen toch allemaal de eerste prijs hebben, dus daar gaat het zich om. Hè. Door alle spellen en sporten goed uit te voeren, kunnen punten worden verdiend. Maar niet alleen de uitslag van een sportdag telt mee voor de felbegeerde beker. De hutten die worden ook nog beoordeeld, zeg maar, die ze dus dinsdag gemaakt hebben. Dus daar zitten ook nog punten aan, daar kunnen ze dus ook nog daar zit ook nog de strijd in. En ze hebben allemaal een soort joker gemaakt. Daar zit ook een punt, dus die zijn ook al beoordeeld, maar die zijn allemaal nog niet bekend. Dus het is niet zo dat ze na 2 dagen al weten van, ik lig ver boven of ver voor, dan hebben wij gewonnen. Dus dat is het niet. Dus we hebben toch wel, natuurlijk verschillende dingen houden we achter de hand. Dus dat het nog wel de strijd blijft. En aan die strijd namen ook dit jaar weer een heleboel kinderen deel. Dit jaar zitten we op een goede 110, 112 kinderen toch weer. Ook dat is iedere keer een prestage om toch al de jeugd weer attent te maken. Dat de kindervakantieweek zo lekker in bloei zit bij de jeugd. Maar nogmaals, dit jaar de goede 110 man en kinderen. En wat heb je vandaag gedaan? Touw getrokken en spelletjes gedaan. En wat vind je het leukste tot nu toe van de dag? De spelletjes. En waarom? Omdat daar we meer punten hebben. Wat vond jij het leukst? Buikschuifbanen. Omdat je lekker in je bikini kan glijden. Het is wel mooi weer ervoor, of niet? Jazeker. Nou, spelletjes, waterspelletjes. En wat vind je het leukst tot nu toe? Parcours. Ja, ook het parcours. En weet je waarom? Nee. Het is gewoon een voorgevoel. Ja. Over de leukste activiteit van de week zijn Isa, Dien, Anne en Quint eensgezind. De hutten bouwen. Oh ja, de hutten bouwen. Ook de hutten bouwen. Het bouwen. Ook de hut bouwen. En waarom? Nou, omdat je daar gewoon je fantasie los kan laten gaan. Dat is gewoon gezellig, leuk. Vind je het een goed resultaat? Ja. Is hij goed gelukt, vind je? Ja, redelijk. Alleen onze hut is de muur vanaf gegaan, dus die moeten we dan steeds tegenaan bouwen. En je kan hem niet meer vastzetten? Nee, omdat we geen hamers en spijkers meer hebben. En waarom denk je dat het zo goed gelukt is? Gewoon goede vaders die helpen. Vaders? Dus je vaders hebben geholpen? Ja. Is dat wel de bedoeling? Dat mag gewoon. Alleen mochten die vaders bij de andere traditie niet helpen. Ook op de 37e editie werd de sportdag namelijk afgesloten met het sheepduwen.